Welkom en leuk dat je kijkt naar een nieuwe gameplay commentaarvideo hier op gamersnet.nl. En we hebben er lang op gewacht, maar eindelijk kunnen we zelf ervaren, zelf ondervinden hoe Fallout 76 eigenlijk is. De multiplayer Fallout. Tom is er samen met Sander mee aan de slag gegaan, met de beta om precies te zijn. En wij gaan jullie er alles over vertellen. Tom, welkom in de... Nee, jij heet mij welkom. Welkom in Appalachia. Precies. Je bent begonnen en je bent gelijk aan het uitzoeken wat er allemaal te fritten valt. Ja, nou ja, goed. Ik dacht, als we dan toch even wat highlights uit de gameplay meepakken, dan wil ik natuurlijk wel even laten zien van, hey, dit is wel Fallout zoals je het kent. Als in, als je Fallout 4 hebt gespeeld en je ziet, zeg maar, deze interface, dit soort van craften en dergelijke, zelfs het verwisselen van je inventory met een stashbox, dat is allemaal wel gewoon identiek, toch? Hebben jullie dit, ja, dit is allemaal identiek. Het is echt Fallout 4, maar dan met z'n allen. Ja. Maar is dit, hebben jullie dit zelf gebouwd? Bouw je zelf dan dit kampje op en is dat dan jouw kampement? Dit is toevallig een kampje wat al opgebouwd is als zijn een soort van tutorial. Zo van, okay. Kijk, dit, de overseer heeft het zo gedaan. Dus dan snap je van, oh, oké, dat kun je dan zelf dus ook doen. En ja, dat kun je dan dus zelf ook doen. Je kunt zelf zo'n camp opbouwen. Dat is ook een soort van, wat is het, hibernation van iets? Dat is een afkorting ergens van. Oké. Okay. En dan kun je dus eigenlijk gewoon overal in de wereld kun je eigen kampje neerzetten. En er zijn zelfs een paar workshops om te claimen. Dat kan dus ook met speciale evenementen kun je een workshop claimen. Dan krijg je een groter gebied. En bijvoorbeeld Sander, die heeft zo'n groter gebied kunnen claimen. En toen ik aankwam, toen had hij dus al een heel ding. En dat is dan zijn gebied? Ja, dat is dan ons gebied. Dat is dan een team workshop vanaf dat moment. Maar kunnen andere mensen dat destroyen? Dat schijnt wel mogelijk te zijn, maar omdat de servers nou nog wat rustiger zijn. Ik heb niet het idee dat het iets is wat zeg maar elke half uur of zo dat je wordt aangevallen en dat je kapot gemaakt kan worden. Dus dat zou namelijk heel vervelend zijn. Ja, en ik denk dat heel veel mensen dat ook niet zouden willen. Vooral Fallout fans willen gewoon iets moois opbouwen in een wereldje. Dus ik denk dat niet zo heel vaak gaat gebeuren, maar ik kan het eerlijk gezegd niet weten, want het is bij ons gewoon niet gebeurd op dusver. Nee. Dit is dan zijn gebied echt. Dat is wel een groot gebied met huis ook. Ja, er zat een huisje in en hij kan natuurlijk weer allemaal dingen scrappen en dan kunnen we weer allemaal materialen van krijgen. Wat vet. Sterker nog, er is ook weer gewoon genoeg te vinden. Maar dit is wel echt heel leuk als je samen met vrienden zeg maar je eigen plekje hebt. Ja, dat je een beetje kan zeggen van oké, ik ga wat materialen verzamelen zodat we hier iets neer kunnen zetten. Dan ga ik een powerline aanleggen. Wow. En ondertussen ga je gewoon ook met z'n allen lekker toeren en quests doen. Ik begin hem nou echt te voelen, Tom. Want daar had ik eigenlijk helemaal niet over nagedacht. Over dit. Ja. Over dit dat het van jou is. En dat je dit gewoon met z'n allen kunt gaan doen. Ja, nee, inderdaad. Nou ja, goed, wij hebben het dus de hele tijd met z'n tweeën gedaan. Maar je kunt wel gewoon samen een fijne tijd hebben in die wereld. En dat heeft mij vooral positief verrast. De eerste keer dat ik de beta opstartte. Dat ik zoiets had van, oh shit, het is echt Fallout in een soort van co-op verband. Inderdaad dan ook tegen andere spelers. Dus echt wel een soort van shared world. Maar voor mij vond het gewoon bevreemdend om een Fallout te kunnen spelen met meerdere mensen. Waren dit echte tegenstanders? Dit waren geen echte tegenstanders. Ik wou net zeggen, je popte nou gewoon even drie gewoon weg. Nee. Dit zijn gewoon een aantal van die halve zombies, zeg maar. Goed, je kunt gewoon met z'n allen ook die kampjes een beetje uit gaan roeien. En elkaar een beetje dekken. Ik vind dat wel iets hebben. Kijk, je kunt tijd niet meer pauzeren, maar het is wel vet. Nee, maar jij kwam hier. Waarom kom je hier? Kwam je hier om gewoon rond te lopen? Of had je hier een missie? Ja, heb je een quest aangepakt? Nee, we hadden hier nog geen missie aangepakt. Maar dit lag heel dicht bij Sanders hideout. Dus we hadden zoiets van, hey, zullen we gewoon anders eens even kijken of hier iets interessants ligt? Gewoon om te kijken of er wat goede loot lag. En dat lag er wel. Dat is een heel dorpje. Maar goed, ja, je ziet natuurlijk wel overal heel veel verschillende soorten vijanden. En dat is wel een ding aan Fallout 76, ook dat je meer verschillende soorten vijanden hebt dan je in een normale Fallout game zou hebben. Ja? Ook vooral omdat ze nu levels hebben, omdat dat natuurlijk een beetje MMO-achtig is. Ze hebben echt levels dat je zelf ook je level omhoog moet laten gaan. Of je moet eens een keer kijken van, oh, dit is een, weet ik veel, level 12 en wij zijn level 8. Dan moeten we misschien even met drie mannen tegelijkertijd opspringen, dan kan het wel weer. En je moet dan gewoon lekker grinden voordat je weer sterk genoeg bent voor een nieuw gebied. En in principe is dat niet heel anders dan met de andere Fallout games, toch? Nee. Kun je ook niet in het begin gelijk overal heen. Meestal scalen ze daar wel. Dat is waar, niet zodanig dat je al direct overheen kan. Nee, inderdaad. Dat is inderdaad ook alweer zo. Maar dit is dus het nieuwe special systeem. Heb je eindelijk charisma gevonden? Ja, echt hè. Ik heb eindelijk eens een keer charisma gevonden. Kan ik eindelijk eens een keer gewoon een zin afmaken zonder te stotteren en ongemakkelijk te zijn. Dit is dus het nieuwe perk systeem. Dat is best wel vet gedaan. Ze hebben dus verschillende soorten kaartjes die je dus uit een pakketje kan openen. En dat klinkt al meteen weer zo van, oh nee, lootbox opening. Dat zie ik niet zozeer gebeuren. Dat ze dit gaan verkopen? Dat doen ze toch met alles? Nee, ik heb nergens kunnen zien dat je dit kan kopen. Het is... je krijgt er gewoon per twee levels, per vier levels. Je krijgt eens per zoveel levels krijg je een pakje en die kun je dan inzetten. En je kunt die kaarten ook alleen maar gebruiken als je er ook echt daadwerkelijk genoeg punten op hebt. Want op een gegeven moment worden die kaarten sterker. Je kunt ze combineren zodat ze een groter effect hebben. Maar dan moet je natuurlijk ook wel zeg maar, de onderliggende kwaliteiten hebben om hem daadwerkelijk in te kunnen zetten. En er zitten best wel wat leuke perks in. Want ik had er bijvoorbeeld al eentje dat...
Sander heeft er eentje aangezet waarbij hij een perk kan delen met iemand. Ja, dus ik had de Bobby Pins en hij had een lockpick skill. Maar die gaf hij dan aan mij, zodat ik kon lockpicken. Best wel vet gedaan. Er zit een gave fotomode in. Ik ben al de hele tijd foto's aan het spammen op Discord. Want je kunt best wel wat gekke dingetjes doen met je depth of field en zo. En, oh, wat leuk. Filtertjes. En je kunt dus ook bijvoorbeeld emotes die je kan doen hier in de fotomode. Die kun je dus ook unlocken. Wat vet. Dat zijn dus weer dingetjes die je dan kan schijnbaar verdienen. Maar schijnbaar ook kan kopen vanuit een Atomic Shop. Die ik straks nog wel even zal laten zien. Oké. Okay. We zijn er voor een, missie. Zijn Fortnite, we gaan dansjes kopen voor 15 euro. Ja, ik denk niet echt dat het dansjes zijn. Nee, het zijn echt poses die je kan doen in de fotomode en dergelijke. Kwam deze zomaar omhoog of had je hier een missie voor? We zijn voor een missie zijn we op weg ergens naartoe. We moesten door dit stukje heen trekken. Want we hadden daar nog niks te zien, dus je kunt er niet naartoe fast travelen. En inderdaad, terwijl we hier doorheen lopen, komt deze guy ineens oppoppen. En dan is hij van, oh fuck. Want dat was level 10, wat waren wij? 8, 9 of zo? Ja, dan zijn dit ineens wel echt van die dingen dat je denkt van, oh shit. Zeker als je de... Oh. Wat? Oké, dit is een goede granaat. Ja. We bakken er wel iets van. Ja, maar het is nu wel natuurlijk wel meer een ding met wapens wisselen en zo. Die pauzeknop is er natuurlijk niet. Nee. Dus echt, je moet elkaar even goed dekken. En dat hebben wij ook wel veel bij elkaar gehad. Van, oh fuck. Ik moet even een stimpack nemen. Dus weet je moet heel goed zijn met je... Maar die stimpack kan je toch onder een quick ja, je moet heel, dat wou ik net zeggen. Je moet heel goed zijn met zeg maar je quick equip en dergelijke. Ja. En met je favorites. Daar moet je wel even wat handigheid in hebben. Dan wordt het een heel stuk makkelijker. Maar je moet dus ook wel echt van tevoren vaak, voordat je in een gevecht ingaat, moet je denken van, oké, deze wapens wil ik straks kunnen quick equippen. Deze wil ik... deze stimpacks wil ik op die knop en dergelijke hebben. En dan is het best wel te doen. Vooral ook als je ervoor zorgt dat je wapens allemaal gewoon schoon zijn en gerepareerd en dergelijke. Dan weet je van, oké, dan kun je het wel even aan. Maar anders dan kom je in de paniek en moet je inderdaad elkaar gaan dekken, wegrennen, stimpacks in je buik duwen, heel snel ergens om een hoekje of zo. Ja. Dat is wat minder sprankelende gameplay, zou ik zeggen, als je het ook niet echt zo goed voor jezelf voorbereidt. Het lijkt me soms heel moeilijk als je dan in één keer in zo'n gebied... Ja, het is natuurlijk een open wereld, dus het kan zomaar zo zijn dat er dan opeens super mutants komen en Mire Lurks en alles tegelijk. Ja. En dan wordt het best lastig. Hey, dat looten wat je net deed, wordt dat verdeeld? De loot wordt niet verdeeld. Dus als jij hem geloot hebt, is het monster leeg en dan kan Sander niet meer pakken? Nee, je krijgt je eigen loot. Iedereen krijgt zeg maar zijn eigen loot. En dat is dus ook als je bij iemand anders een gevecht inpopt en denkt van... ik ga gewoon die lijken looten. Ja, omdat dat niet jouw team is en dat je niet mee hebt geholpen te killen, krijg je dan ook geen loot. Dus wat dat betreft is het best wel zuiver gedaan. Wat betreft de missiestructuur zou ik zeggen dat dat wat minder is. Want je shared dus niet je objectives. Wat best wel apart is, als je samen bezig bent met dezelfde missie en jij zegt oké, dan ga ik optie A doen, dan ga jij verder met zeg maar subquest B. Die streep je niet voor elkaar af. Wat ik heel raar vind dat ze dat niet gedaan hebben, want dat is juist de bedoeling van het is een shared world. Onbevredigend. Ja, inderdaad. Dat, vooral als je zo focust op dat hele het is een samenspel. Ja. We hebben het ook al erover gehad in de video preview, maar er zijn echt geen mensen in de wereld. Wij moesten op zoek naar de mayor van Grafton. Want die was op de radio was in het zeggen, kom deze kant op. Ja. En wij zeiden al van tevoren van, het is een robot of een computer. En het was een computer, weet je wel. Maar dat is toch best wel raar dat ze geen andere mensen in die wereld doen dan? Ja, geen NPC's. Geen NPC's. Ja, computers. Nou, je kunt het natuurlijk wel weer gronden in de lore. Je kunt natuurlijk zeggen van, dit is zeg maar een moment. Jullie zijn de eerste die uit de vault komen en niemand heeft het overleefd of zo. Dat kunnen ze doen, maar ik heb niet echt gemerkt dat ze daar een soort van excuus voor zoeken. Of niet in de lore of iets dergelijks. En er is nog steeds wel gewoon... Je vindt natuurlijk heel veel overleden scenario's, zeg maar. Jij liet nu ook het VAT-systeem zien. Ja. Dat in real time gaat, hè. Dus nu, je kan niks meer pauzeren. Je kan niks pauzeren, maar je kunt wel richten. Je krijgt dan wel kansen op... Als je daar raakt, als de kans groot helemaal raakt... Maar dan is er weinig damage, et cetera. Ja, dat zit er dus gewoon allemaal in. Maar goed, je moet er iets sneller mee omgaan. Want je kunt gewoon niet meer zeggen van... stop. Fallout is natuurlijk... technisch gezien wel een shooter, maar ik heb het nooit echt als shooter gespeeld. Maar dat moet nu wel echt. Je moet nu wel echt, als je een casual Fallout speelt... Nou ja, casual. Ik heb er honderden uren in zitten. Maar ik bedoel, niet zo'n actiegerichte Fallout speler bent zoals ik. Dan moet je wel even gaan oefenen. Ja, of je gaat gewoon continu vets gebruiken. Dat kan natuurlijk ook. Nee, want je kan niet pauzeren. Nee, maar het is wel, je hoeft niet te richten op dat moment. Oh, je hoeft niet te richten? Oh. Nee, het is gewoon een kansenspel van dat op het moment dat je vets aanzet. Dus het kost iets meer AP en je stopt inderdaad de tijd niet. Maar je kunt dus gewoon je actiepunten inleveren om zeg maar een soort van
schoten op kansen te doen in plaats van zelf te mikken. Wat handig. Ja, dus dat zit er wel in. Maar het is wel een beetje, ja, het is een beetje onwennig in het begin als je Fallout 4 gewend bent. En je verwacht gewoon van je drukt die knop in en de tijd staat zo goed als stil. Ja. Hey, ze hadden tijdens de aankondiging hadden ze best wel veel verteld over West Virginia. Heel heuvelachtig, heel erg veel bos en boom. Hoe bevalt de wereld jou? Ik vind de wereld er vrij fraai uitzien. Ze werken ook met meer lichteffecten en dergelijke. En meer shaders. Dus waardoor het, en sowieso meer kleuren. Dus de wereld ziet er wel iets sprankelender uit. Maar het blijft wel die Fallout 4 en Fallout 3 engine. En dat zie je ook in deze omgevingen. Dat ze gebruiken dezelfde assets. Het ziet er niet heel erg high def allemaal uit. En dit draait dan op een PC die alles medium moest draaien. Want anders flipte alles en was de framerate nul stabiel. Dus excuses daarvoor. Maar ja, het is wel een oude engine. Ja, nou, ja, goed, het is een oude engine. En nee, ja, ik vind dat dus de life hack van Bethesda. Maar maakt dat dus geen reet uit. Ja, oké. Okay, ja, ik vind het hier wel af en toe dat ik denk van... Jezus, weer zo'n treinwagon die half door een soort van emulsie... die dan grid voor moet stellen heen klipt. Ja, het zit je toch een beetje er tegenaan te hikken. Ja. Hier vonden we iets van level 50. Dus we hadden zoiets van... Wow. Nee, ik was nog zo van, ik wil even kijken. Maar ik draai me om en Sander die is al echt gewoon 100 meter weg aan het rennen. Sander is altijd zo moeder. Ja, ja. Ja, leave no one behind. Ja, nee, dit is natuurlijk wel een ding. Je kunt best wel vaak cheesy zijn in Fallout games. Je zegt van, ja, maar als ik hier ga schuilen en ik gebruik vets en ik heb gewoon genoeg stimpacks, dan kan ik die dreiging kan ik wel aan. Ja, dat heb je hier natuurlijk wel een heel stuk minder nu. Ja. Al kan ik me voorstellen dat met de juiste perks en de juiste wapens en de juiste teams... dat je best wel een soort van broken soort van setup kan maken, een soort van build. Want dat is natuurlijk ook bij... Ik bedoel, heb je dat ook niet met Fallout, dat je dat speelt? Dat je zo'n power surge krijgt? Dat je altijd zeg maar de ultieme build probeert te maken, ja. Waardoor je eigenlijk gewoon alles kan one-shotten? Ja. Ik denk dat niet heel snel gaat gebeuren met Fallout 76, maar het gaat wel gebeuren. Dat van, oh, als ik een teammate heb die en die skill pakt en ik pak dit... en dan kunnen we elkaar boosten, dan... ik zie het wel gebeuren. Ja, en Sander is ook alweer weg hier. Ja, ja, ik had zoiets van, nou, misschien kunnen we nog een soort van klap in zijn HP krijgen. Maar echt, nee, nul. Nou, dan moet je wegrennen of sterven, denk ik. Ja, en sterven kun je dan gerevived worden of je respawnt gewoon ergens. En je bent al je extra junk kwijt. Okay. Dus die kun je dan moet je weer terugbrengen. De kaart. We hebben hem. Leuk, man. We hebben al best wel wat regio's gezien, zo met twee super speelsessies. Maar hij is groot. En er is wel een heleboel, al die blauwe marketjes zijn dus allerlei verschillende plekken die je dan kan ontdekken. Weet je, je hebt nu Discord, puntje, krijg je wat XP voor. En je krijgt ook, je missies, hoe krijg je die? Gewoon? Ja, per radio, er zijn evenementen, die zijn die soort van hexagonnetjes die pulseren op de map. Zijn een soort van live evenementen waar je dan op tijd bij moet zijn. Of die zijn er tijdelijk, of die zijn er een week, of die zijn er een dag, weet je wel. Ja. Dus dat is gaande, maar ondertussen pak je gewoon missies op door een keer een holotape te vinden met een verhaal erop. Een stukje te lezen. Precies zoals het gaat met Fallout 4, exclusief dan zeg maar het krijgen van daadwerkelijke NPC-mensen. Precies. Dit is je fotoboek. Ja, ja, ja. Goed, slaat hij gewoon netjes op. En op PC ook gewoon, dat je het in een file op kan koppen. Ik was het allemaal aan het spammen op Discord. Ah, wat vet, wat leuk. Ja. Dus ik vind het wel echt heel tof. Ik krijg er zin in, Tom. Ja? Ja, mag ik met jou spelen? Ja, ik zou zeggen, installeer de beta maar. De beta is geïnstalleerd. Maar nee, trouwens. Nee, ik had heel veel problemen met mijn Bethesda launcher. Ik was heel boos. Ja, ik ook. Nee, ik heb ook veel problemen gehad met de launcher. Het is weer zo mooi dat ze van Steam afstappen, heel trots. En dan die launcher dan eigenlijk weer voor geen reden. Helemaal kut is. Maar goed, maakt niet uit. Dit is de shop. Atomic Points verzamel je door challenges te doen. Ja. Zeg maar veel snel. Kun je wat dingetjes mee kopen. Wat vooral cosmetisch lijkt het. En wat dingetjes voor in je kamp. Dat is, ja, ik ben daar wel een sukker voor, hoor. Dingetjes in mijn kamp ben ik wel echt een sukker voor. Nou, dan betekent ook wel echt dat ze er iets voor gaan verzinnen... dat je je kampen niet kan destroyen. Want als daar echt geld mee gemoeid is, wat voor heel veel mensen gaat gelden... Nee, je koopt natuurlijk de blueprint. Niet de één keer het eenmalige ding. Je koopt natuurlijk gewoon de mogelijkheid om het altijd te kunnen craften, denk ik. Dan tenminste. Ik heb het zelf nog niks gekocht, maar ik neem aan dat het is. Oké, want die dingen, even over echt geld gesproken, die dingen kun je ook in-game verdienen. Maar je kan het waarschijnlijk versnellen door het aan te schaffen. Ja, ja, ja. Nee, dat zeg ik. Met challenges, met daily challenges en allerlei verschillende dingetjes krijg je dus die atomic points. En die bouw je dan rustig aan zo wel op. Maar nu is er ook nog geen mogelijkheid om ze te kopen. Er staat wel een optie van buy now, maar die werkt niet. Maar ik denk wel dat natuurlijk, zodra die game live is, gaat er ook een schakelaar om. En dan zeggen ze van, hey, atomic points, 1000 voor een tientje of zo, weet ik veel wat ze dan gaan zeggen. Hey, ontzettend bedankt Tom. Ik weet niet waar het...
vandaan kom. Ik heb opeens heel veel zin om naar het laatste album van Atomic Kitten te luisteren. Dus ik ga er vandoor. Onwijs bedankt voor je bijdrage. Push the button. Zeker. En we zijn heel benieuwd naar Fallout 76. We willen echt alles weten over de game. En dat geldt voor zowel de video preview als de geschreven preview. Ga naar gamersnet.nl. Doei. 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 Dat is geen Atomic Kitten. Nee.